vragen. Oh mijn god. Vragen mag je altijd. Nou, bent u van Milsbeek toevallig? Ja. Ja. Ja? Oké, dus u woont allebei hier in het dorp. Ja, heel mijn leven. U weet, oh, geboren en getogen? Ja. Oké, hi, ik Hi. ben Bas. Ik ben Bas Doranda. ken ik wel. Hi Bas. Hi Bas. Van de tv. Hi. Hi. Dag heren. Doranda? Doranda. Doranda. Ja. En Margret. Margret. Ladies, Meneer. als jullie uit Milsbeek komen, dan weten jullie hoe deze straat heet. Ja? Ja. Verloren land? Ja, En waarom? ja, Dat wil jij weten. Oh god. Margaret. Ja, ik ben niet echt... Ja, ik woon wel heel lang in Milsbeek, maar ik ben geen echte Milsbeekse. Met verloren land. Ja, Doranda. Echt geen idee. Ik weet het echt Dan heb je niet. toch de verkeerde te pakken. Verdorie. Want als je daar nou zo naar kijkt, dan denk je bij jezelf, dit kan toch nooit een verloren land zijn? Misschien is het Zo'n vroeger een prachtig verloren land stukje. geweest, hè? Ja. Dat kan Een wel. Dat Rijkswalta. er helemaal niks gestaan heeft. Of een stukje niemandsland tussen Nederland en Duitsland? Dat zou ook kunnen. Dacht ik. Ja. Ja, er zit een beetje Groesbeek tussen, hè? Hier achter die bergen. Oh ja? Ja. Oh, dat is niet Duitsland, maar dat is Groesbeek. Dat is Groesbeek. En Oké. daar heb je het Rijkswald en daarachter zit Duitsland. Oké. En hier heb je nog een mooie Groesbeek, hè? Daar kom Ja. je nooit. Nee, dat klopt. Maar, Nee. nee, ja, maar toevallig sprak ze bestraffend. Vanochtend waren we nog bijna in Groesbeek. Want we waren helemaal in Mook helemaal naar boven gereden. Oh ja. Ja, als je dan daar weer Heel naar mooi. beneden rijdt, dan kom je in Ja. Groesbeek uit. Hè? Ja. Maar ja, dan mogen wij niet komen hè, met die auto. Nee? Nou ja, je mag het wel, maar Nee, maar er zit zelfs een sensor op. een dat het sensortje stopt. op. Ja, Tot dan hier en niet stopt, verder. ja, precies. Stopt die, slaat de motor af en begint alles te roken. En, Je kunt sorry? niet liegen. Je kunt niet liegen. Het is wel een elektrische auto. Ja, dat Toch? wel. Hij was heel stil. We rijden gewoon stil. Ja, ja. Frank is een hele... Ja, ja. Rustig met het gas. Ja. Met goed bezig. Hij is niet voor niets opa, hè? Dus Oh, dan, echt? ja, op een Nou, gegeven moment merk je gefeliciteerd. dat ook aan het rijgedrag. Ja. Ja. Maar geboren en getogen Milsbeekse. Ja, zeker. Ik heb me ook wel eens laten vertellen dat bijna iedereen in Milsbeek, al zal dat natuurlijk ook wel een beetje aan het veranderen zijn, wel iets van keramiek in huis heeft. Oh ja, maar ja, ik ook. Maar niet van de pottenbakkers. Nee? Nee. Ik vind het wel mooi, maar het is niet mijn ding. Oké. Nee. Want hier zat toch altijd een hele De pottenbakkers pottenbakkersmarkt in september. kolonie. Ja. Ja, maar dat is September. fantastisch. Keramisto. Dat is de plasmolen, ja. Ja. Maar dat is echt geweldig. Daar moet je wel een keer filmen. Ja, Dat dan is moeten, echt mooi. moeten we nog eens een keer het geluk hebben dat terwijl Keramisto aan de gang is dat ook wel eens op zaterdag? Ja, dat staat er. En zondag. Kijk, Dat is al ja. veel, Volgens mij in september. het jaar 16, 17, 18 september daar ergens. Oké. En dat weekend. Nou. Dat is echt de moeite waard. Ja. Dat is mooi. En er is nog, Plasmolen. Is het nog, dat is nog net Limburg. Wel, Ja. want we, komen Ja. net, we hebben net een heel mooie dubbele aflevering in Plasmolen opgenomen. Ja. Dus ja, dat is echt de moeite waard. Daar zou je eens heen moeten gaan. Maar is dan de keramiekmarkt ook in Plasmolen? Keramisto, ja. Ja. Aan de Ziep. Aan dat water. Ja. Grote, Eldorado. grote Ziep, Eldorado. Ja. Wij noemen het dan de Grote Ziep. Daar is dat. Waar ook dat is toch een klein haventje ook? Ook, Ja. maar Ja. dat ligt er een stukje verder weg. Oké. Dit ligt een beetje aan de voorkant. Dus kun je Goed. vanaf de Rijksweg kun je het al zien. Nou, heb je alvast even mooie reclame gemaakt Kijk. voor een... het is ook wel een stukje cultuurhistorie Zeker, natuurlijk. hè? dat is het echt. Ja. Hoe- Dat is het echt. Oh, Ja, hier in Milsbeek zitten ook verschillende Ja, dan heb je de pottenbakkers. Olde Kruk nog en Jacobs. Jacobs. Dan- en, Neem aan dat je daar ook wel een we keer zijn met dit gefilmd programma hebt. ook wel eens geweest bij, Jacobs volgens mij. bij de Jacobsladder. Ja. Ja, Maar hij leeft niet meer, hè? Nee, Nee. die is overleden. Och, Ja, dat was zo'n klopt. mooie man. Ja, Ja. met zijn petje op. Met zijn petje Ja. op. En hij had dat draaiorgel van keramiek gemaakt. Ja, dat heeft hij nog Fantastisch. steeds. Ja, dat staat er nog steeds. Maar er is een stichting, geloof ik, die dat nou beheert, hè? Ja, volgens mij zit zijn zoon daar ook in, begreep ik. Ja, Gijs. Ja. Ja. Maar volgens mij die doet niet echt Dus maar meer, waar ben je daar wel eens binnen geweest dan? Jazeker. Oh ja. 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 Ja, en de Olde Kruk heb je ook nog in de Oude Baan. Ja, daar staat toch die hele grote voor de deur, hè? Bij de Dat Olde paard. Kruik. Bovenin, in het glas. Ja, klopt. Ja, dat paard. Maar er staat en ook ook die hele grote grote kruiken, pot. ja. Ja, Ja. klopt ook. Oh, jullie Ja. zijn wel bekend. We moeten daar moeten we nog eens een Hè? keer Ja. naar binnen gaan om Ja. te vragen. Nu niet zeggen, hè? Want Nee. ik wil het nog niet weten. Waarom dat paard daar staat. Goed zo. Want daar zit vast een verhaal Ja, aan. heel vast. mooi dat verhaal weten wij zit dan erachter. wel weer. Maar we zeggen Nee. dat is Nee. iets wat we wel weten. Ja, dat is jammer. Wat niet ik veel, graag hè, wil Miet? weten is, zijn jullie vriendinnen? Schoonzusjes.
Schoonzusjes? En vriendinnen. En vriendinnen Ja, ook. ook. Twee Oké. idee. Ja, Oh, dus het is eigenlijk een mooie bijkomstigheid. Ja. ja zeker. Hè? Ja. Want je wordt aan elkaar, je krijgt een familiaire band, Ja, maar het klikt dan ook nog. ja. Ja. zeker. Hoe lang zijn jullie al schoonzusjes? Hoe lang ben jij bij Peter? Ik denk niet liegen. 28, 28, jaar. 29 jaar. Ja. Ja. Onze mannen komen allebei, het zijn broers en die komen ook allebei uit Milsbeek. Dus. Oké. En jij kwam oorspronkelijk uit? Ottersum. Oh, Hele mooie plaats. Ottersum. Even klaarmaken. Ja, Ottersum. Ottersum. Hele mooie plaats. Ottersum. Moet je toch zeggen, hè? Ja, Ottersum. Ottersum. Ja. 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 Ja, maar dan kom je toch hier, hè? Dan kom je toch echt een meisje van de streek, toch? Ja, zeker. Ja. Ja. Maar jij bent, jouw man heet Peter? Ja. Ja. Dus jij bent voor Peter, ben jij weggegaan uit Ottersum? Ja, nee, toen woonde ik al in Milsbeek. Oké. Ja. Want waarom was je met je ouders verhuisd naar... Nee. Milsbeek? Ik woonde al hier alleen in Milsbeek. Oké. Ja. En waarom was Milsbeek voor jou dan... Omdat ik er ooit getrouwd ben geweest. Kan dat eruit? Nee, ik heb hier vroeger met mijn ex-man gewoond. En toen ben ik hier alleen blijven wonen. Ik wou hier blijven wonen. En Ja. toen, ik kende Peter al heel lang van vroeger. Dus ja, zo is het het Ja, een maar van daar het hoef je je ander. toch niet voor te schamen? Nee, Dat je- zeker niet. Nee, het nee. gaat Het gaat zoals het gaat. zoals het gaat en het gaat erom dat je gelukkig En dat ben bent. ik zeker. En weer ja. wordt in ja. het... Ja, zeker. Ja. Is. Ja, En je mooi. kunt niet mooier wonen, hè? Nee. Aan het Milsbeek. Ja, Milsbeek woon je heel mooi. En jullie komen hier ook wel regelmatig, hè? Milsbeek. Ja. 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 Het is een mooie... Het is een klein, leuk, gezellig dorpje. Ja. Ik vind het, het is een mooie hoek ook. Ja. Ik vind het fantastisch. Hè, Je met hebt het alles. Rijkswald, hè? Ja, echt Ja, dat is zeker wel. mooi. Ja. En je hebt de Siep en dan kun je nog naar de richting, hoe heet dat daar? Bloemenstraat. Ik vergeet altijd hoe dat heet. Even Dat branden mooie kan. stuk, ja, Branden ook kan. dat. Maar dat stukje verderop, bij het theehuisje. Oh ja, daar richting Gennep. Genneperhuis. Genneperhuis. Daar Ja, waar die koeien ja. allemaal loslopen. Ja. Ja, Het daar kunnen jullie Genneperhuis. niet met de auto heen, maar we Ik moeten was een fietsen tijdje mee geleden, volgende een keer. tijdje geleden heb ik een weekendje gefietst. En dat was wel leuk, want dan kun je ook overnachten, hè? Vrienden op de fiets. Hè? Geen idee. Ja, en, Ja, en toen leren heb we ik, wel. heb ik in Milsbeek overnacht. Ja, En nee, was het Milsbeek? Middenlaar misschien? Kan ook. Daar heb je ook zo'n bed en Nou, breakfast. en toen dan kun je van tevoren je aanmelden. Hè? Dus ik klopte daar aan. Wat bleek nou? De mensen waarbij ik ging overnachten, die had ik ooit in het programma gehad. oh echt. Dat Oh, is ja. wel Dat heel is heel bijzonder. Maar dat is En wel ze- leuk. En ze vertelden ze dat ze bezig waren met een B&B. En uiteindelijk heb ik in die B&B overnacht. Dus ja, Ja. dan komt zo'n cirkeltje weer rond. Maar je zei net het Genneperhuis. Maar dat is inderdaad ook wel een heel mooi stukje Ja. natuur. Hè? Ja, maar ook mooi Ja. om te fietsen daartussendoor, wat de rand al... Ja, ja. als je richting Gennep gaat. Ja, is leuk. Doranda, Ja. jouw ouders hebben jou die naam gegeven. Ja, fantastisch hè? Wat moet ik daaruit afleiden uit die uitspraak van Nee, jou? nee, helemaal niks. Nee, dat is gewoon eigenlijk een hele mooie naam. Dat is eigenlijk mijn oma's heten allebei Dora. Ja. En mijn moeder vond Miranda leuk en Jolanda en die hoek. Maar ze vond het ook leuk om naar mijn oma's te vernoemen. Oké. Dus het is een beetje een mengelmoes van Miranda, Jolanda, Doranda, Dora. Ja, of een andere Dora, Ja. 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 Nou, Is dat? je kunt er enorm veel op loslaten, Ja. maar Komt niet veel voor. Vind ik ook wel leuk. dat is ook wel leuk. Ja. Moest je vroeger wel dan vaak Ja, uitleggen? en nog. Nog. Ja, het is vaak Dorenda of Jolanda of Miranda. Ja, Nou ik ging weet ook al je. de fout in. Hè. Ik Maakt ging niet meteen uit. aan Dorenda. En, Ja, dus wat dus zegt het Doranda. nou? Doranda. Ja. Wanneer gingen jullie samen leuke dingen doen, zoals bijvoorbeeld wandelen? Was dat meteen dat doen vanaf we het echt begin? al lang. Ja, doe wel lang. Dat doen Ja, we nou echt al kom ik lang. toevallig van mijn werk af. Toen zei de Randa appte van, zullen we nou even gaan wandelen? Ja. Lekker even, Ja. toch? Het is nou nog droog, dus... Nou ja, Ja. het is beweging, Ja. dus dat is al goed voor Dat, je. en we kunnen Ja. even bijkletsen. Ja, Heel belangrijk, af en toe. ja. Ja, we kletsen vaak meer als we, als we hard wandelen. En hebben jullie ook wel eens een bankje waarop jullie Nee, even wij gaan lopen Nee, zitten? we steden blijven in gewoon. beweging. Ja? Ja. we blijven in beweging. Hebben jullie ook verschillende rondjes, afhankelijk van de gesprekstof? Ja, Ja. tegenwoordig Als er zijn meer het te kleine kletsen is- rondjes, maar normaal gesproken gaan we wel grotere Ja, rondjes. ja. Waarom is Dat het komt tegenwoordig wel het rondje wat Omdat kleiner? ik niet zo heel, Heel ik kan ver niet zo heel kunnen. ver wandelen. Ik ben al blij dat ik een rondje kan. Nee, maar dat hoeft Dat niet. is een of ander hulpmiddel. Dat is een sling. Een sling!
voor mijn arm. Wat heb je gedaan? Nou, een heel verhaal. Oh, Een operatie gehad, maar dat komt allemaal goed. oké. Is het je goede of je hulparm? Het is mijn goede arm. Ja. En hoe lang Ja. zit je daar al mee? Dit is al de 6e week. Hmm. Maar komt goed. Oké. Het zijn Het erge gaat dingen. over, hè? Dat is Ja. het belangrijkste. Ja, We bewegen weer, Toch? we wandelen helpen weer. ze je ook een beetje mee thuis? Zeker, maar gaat zeker. Ja hoor, die heeft wel lekker gepoetst bij mij. Oh, kijk. Ja. Regelmatig komt ze even langs. Ik kom regelmatig even, Ja. natuurlijk. Ehm, Belangstelling tonen. Ik kan me voorstellen dat, trouwens als er mensen zijn die weten waarom dit het verloren land heet, een mail gewoon hè, naar ons. Mail maar gewoon naar, waar kunnen ze eigenlijk, hebben wij een mailadres? Geen idee. We hebben geen mailadres hè? Bas van der Zwaan. Oh ja. Ja, dankjewel. En als er nog mensen zijn die deze dames een baan aan willen bieden als ambassadeur voor Milsbeek en de omgeving, Ja, zeker. ik zou ervoor gaan. Nou, volgend jaar